want ik vind dat je heel erg mooi zingt, maar dat moet je dank straks je gaan bewijzen dank natuurlijk. Je staat hier niet voor de katse viool. Ja, Merel, ik ben natuurlijk alleen maar gewoon enorm vereerd dat ik hier nu mag zingen. Dat ik dat lied mag doen. Wat zo gaat over je losmaken, je niet meer conformeren aan de norm. En maar dat is bijna verwarrend, hè, als je ziet wat voor samenheid hier dan is. Hè, in hoeverre iedereen zich verbindt en samen is. Het heeft natuurlijk niet met rebellie te maken, maar in die tijd was natuurlijk van Dirk Witte wel een pleidooi tegen de sociale controle. Ik weet niet of dat hier ook heel erg sterk was, waarschijnlijk wel. Anders had hij het waarschijnlijk niet geschreven. Ja. Maar aan de andere kant hoor je dan weer zo'n geweldig verhaal over de galgenzagers. Ja, dat heeft zo'n indruk op me gemaakt. Ja. En dan zie ik hier een 100-jarige meneer zitten. Dan denk ik, je leeft mij al heel kort maar een enkele keer. Als dit één keer is, dan teken ik daarvoor. Echt waar. Zeker. Serieus. En ik ga twee keer zingen, het lied. Ik weet niet of de tekst nu al geprojecteerd gaat worden. Als u goed leest, dan kunt u het. Ja, dat komt. Dat is fantastisch. Dus als u wilt, kunt u het meezingen. Ik zing het eerste couplet in ieder geval a cappella. Als u de tekst niet meer weet, zet u het netje op. En als u het wel weet, zet u het netje af. Je leeft maar heel kort. Maar een enkele keer. En als je straks anders wilt, kun je niet meer. Mens, durf te leven. Vraag niet elke dag van je korte bestaan. Hoe hebben mijn pa of meneer Blank toch gedaan? Hoe doet er mijn neef? En hoe doet er mijn vriend? En wie weet hoe of dat nou mijn buurman weer vindt? En wat heeft het fatsoen voor geschreven? Mens durft te leven. Ja! Mensen bepalen de kleur van je das, de vorm van je hoed en de snit van je jas. En van je leven. Ze wijzen de paadjes waar langs je mag gaan en roepen op foei als je even blijft staan. Ze kiezen je toekomst, ze kiezen je werk. Ze zoeken een kroeg voor je uit en een kerk. En wat je aan de armen moet geven, mens is dat leven. Die schrijven je leefregels voor. Ze geven je raad en ze roepen in koor. Zo moet je leven. Met wie mag je omgaan, maar die is te min. Met die moet je trouwen, al heb je geen zin. En daar moet je wonen, dat eist je fatsoen. En als je dat niet doet, dan zullen we je wat doen. En we zullen je alles vergeven. En blijf niet in een kooi, mens durft te leven. Je kop in de hoogte, je neus in de wind. Lap aan je laars, wat een ander ook vindt. Hou een hart vol van warmte en van liefde in je borst. Wees op je vierkante meter een vorst. Wat je zoekt kan geen ander je geven. Mens durft te leven.
Maar Merel, dat heb je expres gedaan waarschijnlijk, hè? Jij wilde niet dat de mensen meezongen. Nou, dus ja, dat was ook een instinkertje voor mij natuurlijk. Want er is altijd wel een klein stukje wat je toch niet helemaal kent. Dat tweede couplet, dat is er eindeloos op gerepeteerd. Maar ik zou zeggen, we gaan het nu andersom doen. We gaan de muziek weer starten. Jij tikt alvast door. Nee, dit is goed, het eerste couplet. Dan tik je door naar het tweede. Dan naar het... dan tik je door naar het derde. Want ik sla het tweede over. Nee, dat doe ik trouwens niet. Ik zing gewoon alles. Maar het laatste zingen we dan weer a cappella. Oké, dan gaat hij weer. Kom maar. Oké, hou het tempo vast, hè. Leef maar heel kort, maar een enkele keer. En als je straks anders wilt, kun je niet meer. Mens, durf te leven. Vraag niet elke dag van je korte bestaan. Hoe hebben mijn pa en mijn grootpa gedaan? Hoe doet er mijn neef en hoe doet er mijn vriend? En wie weet hoe of dat nou mijn buurman weer vindt? En wat heeft het fatsoen voor geschreven? Mens, durf te leven. Moet het even op adem komen? Ja, zeker! Kom op, Merel. De mensen bepalen de kleur van je tas. De vorm van je hoed en de snit van je jas. En de fun. Ze wijzen de paadjes waar langs je mag gaan. En roepen oh foei als je even blijft staan. Ze kiezen je toekomst en kiezen je werk. En zoeken een kroeg voor je uit en een kerk. En wat je de armen moet geven. Mens, is dat leven. Ik hoor alleen vrouwen zingen. Dat is nu goed, hè? Komt ie hoor. De mensen, ze schrijven je leefregels voor. Ze geven je raad en ze roepen in koor. Mooi! Met die mag je omgaan, maar die is te min. Met die moet je trouwen, al heb je geen zin. En daar moet je wonen, dat eist je fatsoen. En je wordt genegeerd als je het anders zou doen. Alsof je iets ergs had misdreven. Mens! Heerlijk, het leven is mooi. Maak niet uit in de lucht en kruip niet in een kooi. Mens. Mens. Durf te leven. Ja, schitterend. Zaandam durft te leven. Dank u wel. Dank u wel.